Er binnen fusiebesprekkingen geënde tussen de Bolsterter voetbalverenigingen KAP en Walswardia. Het leidt in de bedoeling om het fusieplan in oktober te presenteren, zodat in november van dit jaar een definitief besluit vallen zal. Voetbalvereniging Res uit Bolsterter stiert dan nog op eigen voeten, maar waar weet, worden er nog stappen zet om één voetbalvereniging in Bolsterter deel te zetten. Het gaat voor eerst om de fusieplan tussen KAP en Walswardia. Goeie benen aan spelen, kom maar. Hup, strak in. Hup, min 9, dik in. We hebben als fusiecommissie, bestaande uit 6 man, 3 vanuit KAP en 3 vanuit Walswardia, een opdracht gekregen om het schrijven van een fusieplan om te komen tot. Om te komen tot een fusie, neem ik aan. Absoluut, en een fusie tussen KAP en Walswardia in eerste instantie. We hebben gewerkt met een stappenplan. Een verkenningsfase, de ledenvisie erop, dus een aparte ledenvergadering belegd. En unaniem op een paar tegenstanders na, maar dat hoort erbij natuurlijk. En dat is de baas om verder te gaan. Die verkenningsfase heeft geresulteerd dat er een fusiecommissie is. En die fusiecommissie is nu halverwege. En halverwege wil zeggen dat we 6 werkgroepen samen hebben gesteld. Dan praat ik over bestuursorganisatie, financiën, accommodatie, cultuur, communicatie en technische zaken. Op voetbalgebied denk ik dat het alleen maar een hele goede zaak is. Dat een stad als Bolsterter, waar op dit moment bijna 10.000 inwoners zijn, en dat die 3 voetbalclubs hebben, dat is in deze tijd eigenlijk onvoorstelbaar. En wil jij als club zijn hogerop, wil jij op niveau gaan voetballen, ja, dan denk ik dat er maar één mogelijkheid is, dat je alle 3 clubs bij elkaar gooit en dat je dan de jeugdleden datgene biedt waar ze recht op hebben. En dat is? Nou, zo hoog mogelijk voetballen. Kijk, wat je nu krijgt is dat je 3 verschillende verenigingen hebt, je hebt 3 verschillende belangen. Maar het belang van de jongens, en daar draait het in principe om. En dat is wanneer ze niet uitgedaagd worden, wanneer ze geen uitdaging hebben om op een bepaald niveau te voetballen. Dan loop je dus als clubs hier in Bolsterter het risico dat je betere voetballers dat die naar elders vertrekken. Nou, en dat is voor een stad als Bolsterter is dat doodzonde. Waar moeten we gaan voetballen in Bolsterter als er straks 1 of 2 clubs zijn? Ja, kijk, je hebt hier een fantastische accommodatie. Alles ligt bij elkaar. Je hebt hier 2 kunstgrasvelden, je hebt hier alles behalve 1 kantine voor alle verenigingen. Maar ja, dat moet hier in Bolsterter het grootste probleem niet zijn, denk ik. Wij willen dat 3 leden van KAP en 3 leden van Walswardia de komende 3 jaar deel uitmaken van het nieuwe bestuur. Ja. Nou, en je begrijpt waarom we dat gesteld hebben. De continuïteit, de kennis moet gewaarborgd zijn en de cultuur en alles wat erbij hoort moet wel in de vereniging blijven. Je moet met elkaar 1 vereniging worden. Het zou bijvoorbeeld iets als de 5e kolonne, dat zijn die oude mannetjes die al 40 jaar rondlopen, roet in het eten kunnen gooien. Die bepalen natuurlijk wel een hoop binnen de club. Ja, natuurlijk. En ik kan er ook wel begrip voor opbrengen. Ik bedoel, als jij ergens grootgebracht bent en het is jouw club, natuurlijk, daar moet je begrip voor opbrengen. Alleen, die mensen bepalen de toekomst niet. De jeugd van tegenwoordig die bepaalt de toekomst. En als je verstandig bent, dan zie je wat er in de wereld gebeurt, wat er allemaal verandert. En de tijden van in onze jeugd, ja, die bestaan niet meer en gelukkig maar niet. Maar je moet wel naar de toekomst kijken. En dan denk ik dat er maar 1 belang geldt. Gooi bij elkaar dat spul en maak er 1 sterke club in Bolsterter van. We hebben gezegd, dat is statutair vastgelegd, dat er 6 weken het inzage moet liggen. Dus 8 oktober is al gepland, een gezamenlijke ledenvergadering met heel Walswardia en heel KAP. En daar kan iedereen zijn visie geven op ons plan. Is dat visie geven of mag er ook gestemd worden? In de ledenvergadering moet gestemd worden. Waar zou het op stuk kunnen lopen? Cultuur? Ja, kijk, er spelen natuurlijk heel veel sentimenten spelen er mee. En de tijd dat de katholieke man bij de katholieke slager zijn boodschappen ging doen, ik denk dat die ver achter ons ligt. Maar als trainer en als voetballiefhebber zeg ik, wanneer je verstandig bent hier, en het zijn denk ik hier in Bolsterter allemaal verstandige mensen, gooi die sentimenten alsjeblieft overboord. Gooi dat spul bij elkaar. Zet daar een goed bestuur op. Zet daar goede trainers op. En ik denk dat je dan in Bolsterter een mooie toekomst tegemoet gaat.